23 augustus werd voor de 10e keer de Verwendag gehouden. Oorspronkelijk alleen voor mensen met een beperking, maar in de loop der jaren uitgegroeid tot een evenement waar iedereen zich thuis voelt. Dus ik wil eigenlijk voor al die mensen die dag in dag uit klaarstaan, eigenlijk een heel groot applaus. Want zij verdienen het echt en als zij het niet doen, dan zou het een heel grote zorg zijn voor ons allemaal. Is sowieso wat de gemeente Geberbakel vindt, dat mensen ook met een ondersteuning behoefte, dat die mee kunnen moeten doen in de samenleving en niet thuis achter de geraniums. En ik denk dat dit soort dagen als verwenddagen alleen maar laten zien dat er in de gemeenschap heel veel mensen zijn die zich betrokken voelen en hier een steentje aan willen bijdragen. Ik wil dat ook al die vrijwilligers, ik denk bijna 100 vrijwilligers die hier aan bijdragen, belangeloos, ondernemers die allerlei dingen doen. Ja, wil ik ontzettend bedanken, want als jullie dat niet zouden doen, dan zou deze dag ook niet mogelijk zijn. Na de opening door wethouder Jan Bevers kon het feest beginnen. De organisatie is in handen van uitgekookt die ieder jaar een etentje gemaakt voor en door mensen met een beperking verzorgen. Deze middag komen ook op een groot podium optreden. Marek! Hoppa! Ga maar klappen, ga meedoen. 23 Wendy, Wendag 2015. S'avonds laat je mij alleen. Ik heb dan niemand voor mij. Ben je jammer? Fijf! Fijf! So in love, hoping that they all could see we belong together. Men kon zich laten verwennen en met een hijfkar mee. I thought love was only true in fairy tales. Met Spierings verzorgde het spetterend optreden. Not a trace of doubt in my mind. I'm in love. Oh, I'm a en waren op deze zondagmiddag alleen maar blije mensen op het terrein van Fitland. All right.